Dit is dan de bodemkamer. Hier zitten wij dan de post in te vullen. En de computer zit hier ook voor wat er dagelijks gebeuren moet. De agenda, die doe ik. Nou, daar staan de postzakken. Maandag alle woorden heb je de ronde, de postronde. En met die straaiwoorden. Je dacht dat er 650 mensen op school waren? Nee, dat vallen net. Nee. Ik denk misschien 100, 150, maar dat vallen nee, ik net toch. Binnen. Goedemiddag. De koffie. Ben je hem skrokken? Ik vond dit wel een heel erg soort. En ik kist heel gemakkelijk zei ze van, blijkbaar is met name dat heel populair. Denk ik wel eens van, er zit misschien ook wel wat een oorverhaal achter. Dat een heel soort mensen die willen stomme graag vers werken. En die kant zit er ook wel degelijk om, denk ik. Woorden die rent het soort om, hè? Die is overal. Hè? Dus dat is koffievoorzieningen en ja, nee, we zitten net de hele dag. Nee. Woorden die kunnen heel erg sfeerbepalend worden. Dit is mijn 5e gemeente. Ik ken van die vorige 4 gemeenten, weet ik nog precies waar de woorden wie. Al hier han- en spandiensten natuurlijk en nou, hoofdzakelijk de koffie natuurlijk. Hè? Koffie serveren, die spreekkamers netjes houden, met koffie brengen. 650 reacties, wat zie je hem daar nou mee doen? Wij gingen daar een hele goede kandidaat uit zoeken. Dan komen al die 650 mensen gelukkig net, hè? Die gaan net Nee, koffie. nee, dat wordt wel selecteerd. Hè? Ja. Wat voor collega's zie je hem? Niet flexibel is natuurlijk, hè? Niet altijd wat inzetbaar is, want dat is dit werk natuurlijk. Nog houden mensen, ik kom vreemde mensen. En daar kies je een geweldige baan aan. Voor alle duidelijkheid, ik ken net meer schroeven. Er weer een collega van jou van de Oude Kranten, die twitterde juist, ben ik nu te laat? En toen ik zei, de termijn die sluit op maandag. Nou, de jonge teaser, dus je bent te laat, dat spijt me.